Met als thema de kracht van het groene kruid presenteert Tabbasi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata op zondag 13 december in de ballroom van Lalaroek gebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54 een indrukwekkende lezing. Tabbasi Ramon Maknak zal het geheim van de Agroonkang uiteenzetten onder toezicht oog van de deelnemende experts uit verschillende disciplines. De lezing vangt aan om 2:30 middags en de inloop al vanaf 2 uur middags. Natuurlijk worden de COVID-19 maatregelen in acht genomen. Mond- en neusbedekking verplicht. Slechts een vrijwillige bijdrage en u volgt de lezing. Met als thema de kracht van het groene kruid. Zondag 13 december, ballroom Lalaroek gebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54. Tabbasi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata verwacht u allen. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban onu. Na fabaladu. Manga nefu basi saisina na kedwa ma kedwa mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajamida jogoro yenwae anana kemenitie dondrubuzu kuminitie akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie ukribia zonu matabi bagoro mindi babe kuminitie dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia dede ukumalua matade anontonu anonfrangu Dajona nae ajamida jogoro yenwa Dajona nae ajamida jogoro yenwa Dajona nae tade natina baby bada wankara kuminintie we troki majausu krobi abaje mponu manafu bigitrika tade nasi kai kemeniti ado brokodani mitwa mayo yote tema mamba krobi jani dajona nae ajamida jogoro yenwa dajona nae ukopizonu kopija goromi di fabe kuminintie dajona no zafona brotando tade ovanuva mainu ampe lali dajona nae ajami dajona nae tidevi dajogo yenwa dajona nae
Goedemiddag, beste luisteraars. Het is 1 uur geweest. Het is alweer 7 minuten over 1. We zijn wat later, maar we gaan langer door, gelukkig. Het is 12 december, 12/12 van 2020. En het is tijd voor een bijzondere Majausu. Hartelijk welkom. Mijn naam is Hans Paters. Ik ben fiscari van het Tabasi Ramon Maknak Winti Instituut Kunye Akata. En vandaag gaat het over Koni Abiteng Sabia Baniba. En volgens mij zitten we nog steeds in de Amafu-sferen. U gaat daar meer over horen straks, als we het thema behandelen. Ik ga het woord geven aan Tabasi Ramon Maknak hemzelf. En dan wil ik ook weten, Tabasi, niet alleen hoe het met u gaat, maar ook hoe zijn mijn haren vandaag? Nou, ik zie dat Eldorado daar doorheen gegaan is. En toen de eerste, volgens mij werden de eerste zogenaamde ontdekkers van Zuid-Amerika wijsgemaakt dat er een koning was hier, hè? Die in stofgoud baarde, Eldorado. Juist. Ja. En zo ziet het eruit, goudachtig, maar heel goed gedaan. Ja. Eldorado. Ja, echt. Okay. Ik ben heel blij met ze. Maar uw haar zit ook goed, dat wilde ik zeggen. En ik moet nog straks daar wezen, want morgen is een bijzondere dag. Juist. Ik groet en ik groet aan ieder. In naam van Nana Kedjama Kedjam Posansi en Kemponujima, Nana Fosu. So den kumanti kari a inji gado de den komidia fa de inji ekar masra gado masra yehufa da de den kumanti kari Nana Fosu. Dus dat de bedoel tak fa de inji ekar masra gado. Ja, de yere den tak Nana Fosu yena jankwa. Dana kumanti taki over a hoofdvoeding inji de foetak anana de trouwe tak yehufa. Dus ik groet ieder in naam van Nana Vozu, Nanga en Mamching Tata Jesu Masra Jezus. We odi na Akata, we odi na a heerbeleid van Kondre. Chinanga biji, oppositie, zowel coalitie, alles maar we odi. En deze, een bar odi vooral naar de Bradanga Safu die in Europa onder het druk dat we voor corona. Ja, ik ga niet over corona hier hebben, maar usaptaki a druk more op bigi dape en dat gado sparding, dat het ontrasmam dede, maar den go dape voor die brede nu voor een boel libi, me no sapsana feyanti in den sand, no sapsana tegenstaan, me saptak overleving. So. Want het gaat ons meer raken wanneer je stranama edede door dat. Dus gaat het ons meer raken. Het is nooit van ver van je bedshows, maar tetrutrukong leyelowe. En dat willen we niet. Uchibru self dat is ranamang. En dat erop soort kleur, zo van je Vietnam van je if you nasranamang. Want daar zijn we één volk in. En daarvoor zijn we God dankbaar. Dat we toch het verschil kunnen zien. Dat we van één moeder en één vader geestelijk zijn. En dat is mama Seranang en papa Seranang. Wauw, een volk. Oké, dat wil ik even kwijt. En voor de rest, Udening, Konabiting, Sababanba. Juist. We gaan uitleggen wat het betekent? En laat u weten wie u bent. Let op elke stap die je doet, want het kan weliswaarlijk zo zijn dat je spijt zal hebben van een genomen beslissing. En het herstellen daarvan, dat zou dan een heel dure grap zijn. Misschien zou herstel niet mogelijk zijn. In Konabiteng Isababanba, Isabi doen expressie. Daar zal je ook voor de consequenties moeten instaan. En het wil ook zeggen van actiesani, libisani, esimoro dusani. Dus wees vergevenis gezien dat Tamari Serif kan kiezen vergevenis dat hij. Ja toch? Dus Konabiteng Sababanba, Sabisa Yedu, Fosi, Adusa Yedu, Keren Serif tegen Yubaka. Dan in Sababanba, dan zou de Amafudor zeggen van, Tata Amafu zou zeggen, before Siribat Richigong, Bifka Sani na Fuwanting. En dan kom ik direct na. Moet ik de prijsvraag gelijk zetten of na die... Zullen we even wachten en
Basie Hooplot laten voorstellen. En ook mevrouw Tsomara is aanwezig. En moeder Tsomara deel doen, dan kom ik met die prijsvraag. Okay. Ja. Goedemiddag alle luisteraars. Zoals meneer Paters net aangaf, Basie Hooplot is aanwezig. Helemaal, hè? Ik wens u heel veel luisterplezier. En hopelijk ziet u ons morgen of in het Lalaroe-gebouw of live op Facebook via onze Facebookpagina Kunje Akata Instituut. Ja. Ook daar beginnen we. Inloop 2 uur. We beginnen om 2:30. En we zijn precies op tijd. Juist. Dan wil ik naar... Goedemiddag. Ja, naar u. Ik ben Mavis Stuger. Ik wens jullie een hele fijne middag. Een van onze niet wijsgeren, maar hoe zeg je het bij vrouwen? Het is een wijsgeer, want vroeger mochten vrouwen dat niet zijn, maar... Nee, maar vrouwen krijgen geen baard. Als alle wijsheren een baard zouden moeten hebben, dan was de bok wel ook eentje. Ja, toch? Ik heb van de wijsraad. Ik moet net... Als heb je een baard? Ja, ik heb... Je hebt geen baard? Dus... Nee, maar iedereen die zijn mondkap zo onder zijn kin heeft hangen, die heeft een baard. Dus tegenwoordig hebben vrouwen baarden. Is het u opgevallen? Ja. Ik zie elke dag vrouwen met baarden lopen. Ja, ik vind het bijna zwart, rood gekleurd. Jawel. Ja. Dus, en het is geen kleine dame qua capaciteit hoor, die daar. Nee. Eigenlijk, en morgen gaan de mensen aan tafel, onze panel, zich met hun titel en hun handelingen dat zij voeren bij het instituut voorstellen aan het publiek. Ja. Dat men weet tegen welke over gewicht zij zitten en staan. Dat dan nog een pitje play. Oké. Mevrouw Tsomara, ik wil u vragen om een gedeelte uit Sikre Soumani voor te dragen. Goedemiddag luisteraars, ik ben Tsomara Stuger en vandaag heb ik ook weer een mooi stuk uit de Sikre Soumani. God is nooit partijdig. Hij geeft kruis naar kracht en ook kennis naar soort. Niemand heeft alle wijsheid in pacht. God heeft wijsheden verdeeld over evenveel mensen die er op aarde zijn. Iedereen heeft wijsheid op een andere manier meegekregen om uit te voeren. In deze is elke kracht of mysterie aanvullend naar elkaar toe. Dan spreekt men van loboto, of ook wel samenwerken. Vereende krachten zijn nodig opdat Gods werken mogen geschieden. Wij hebben elkaar als mens nodig. Ook zal men in het leven actief moeten werken aan zichzelf om te groeien. Zowel op geestelijk als maatschappelijk vlak. Niets komt vanzelf, bid en werk. Ja. Ja, dit was niet voor niks ons jaarthema. 2 jaar geleden alweer, hè? Ja. Het laatste wat ze zei, die 2 laatste regels, kan je dat herhalen? Ja. Dat is heel mooi. Niets komt vanzelf, bid en werk. Waarom komt niks vanzelf? Dat kunnen de voorgaande regels jou zeggen. Ja, toch? Het staat erin. Ja, je moet actief leven en werken aan jezelf om te kunnen groeien. Oké, precies. Daarom komt niks vanzelf. Ja, het is wel te horen. Ja, we hebben een ruis op onze headphones, maar dat is niet te horen voor de luisteraars. Nee, maar voor ons is het wel een beetje irritant. Maar goed, we laten ons niet afleiden. Tabassi Ramon, hoe was uw week? En ik weet dat het jaar bijna te einde is. Klopt. En het zijn ettelijke dagen naar een heel ander jaar. Mm-hmm. En de drukte neemt toe. En ondanks dat moet je toch in een mangrap alasanteki. Ik persoonlijk heb me al een beetje teruggetrokken. De andere was meer naar voren gekomen. Omdat ik de geestelijke druk op mij, ik voel het fysiek ook. En ik reageer alleen maar op bijzondere gevallen. En heel urgente gevallen. En waar ik de andere basis wel wegwijs kan maken van dat moet zo en zo. De andere basis hebben alles in handen daar. En waar nodig dan spring ik in. Maar mensen hoeven niet voor
Daarom zijn die andere nummers er ook. Je hoeft mij niet speciaal voor 1, 2, 3 iets te bellen. Anders kom ik niet tot geestelijke rust. Ik ga meer ook een beetje uitgeschakeld zijn. Zodat ze gedwongen zijn de anderen te bellen. Als ze niet eruit komen, de nomang door Konami. Gaan ze mij bellen. Of ze gaan ze mij inschakelen van hoe zoiets. Maar één ding is, een feit is er. Ik ben steeds daar aanwezig. Ik loop tussen alles door, ik merk alles op en ik maak opmerkingen of ik zeg van, hey, dit, nou, dit, dat of zo. En buitendien hebben we een topper daar, mijn grote neef is daar. Zij is samen opgebracht. En ik zeg, hij is altijd wijzer dan mij. En dat is Bassi Johnny. Ja. Heel Rus, de Rus hemzelf. En Bassi Johnny, al zou ik hele 2, 3 jaar er niet zijn, ik weet dat alles op topniveau doorgaat. Hij is gewoon een master. Ja. Bassi Johnny is niet te verslaan in niks. Omdat hij gewoon de Rus hemzelf is. Hij is gewoon de kennis hemzelf. En van hieruit wil ik hem een heel hartelijke groet geven en brasa. Hij is zo bescheiden. Ja, maar hij is zo wijs. Ik wil hem ook nageven dat heel veel jonge mensen van nu voorbeeld kunnen nemen aan zijn houding. Echt. Maar veel mensen, andere ouders, bewonderen hem. Ik moet zeggen, het lukt me nog niet om zo te doen. Maar je ziet dat we uit één ei komen. Ik bedoel dan, we komen uit één Kondre, één Bassi, één Sani. Ja. En hij weet hoe het moet. En hij begeleidt de andere bassies daar. Hij houdt ze ook voor mij in toom. In de lijn en maakt ze wijzer. Sansamino op tempo legde uit. Leg hij haar fijn uit, hè. Hij is heel wijs. Dat is Bassi Johnny. En kijk, we gaan er niet zijn. Het week, en terwijl we daar zijn, leidt hij alles door. Met die anderen. Het werk gaat gewoon door. Het werk gaat gewoon door. En op topniveau. Dus, Tabassi, vandaag valt me op dat u een opvallende ketting heeft. Mag ik daarna vragen of krijg ik dat misschien later te horen? Of is het voor de luisteraars ook interessant? Deze is een kraal vanuit Afrika. Ja. En deze kraal, als Ernie Wolf luistert, waren in Afrika. En deze hebben we vandaaruit gekregen. Iemand ontdekte me. Ja. En dat is met Chibran. Ik heb nooit erover gesproken. Dus daar. Maar het is Ensereka Alassani. En het is een heel grote kraal uit Afrika. Afrika na Kondref den Karara. En dit stak in mi madofie temi yagasa. Sommige apjesiere, wie oren heeft die horen en die verstaat. Mi madofie temi yagasa. Mi ben kerenu bifo lembom kerenu bifo makaya. Nasa pakaya tome. Penny awanga. Dat zegt deze kraal. Juist. En het is een bijzonder iets van mij. Te minangeno de morona te laatste adem uit Mikmoto. Dan was zoons misa teke over. Ja. Waarschijnlijk. Het staat u goed. Ja? Het staat u goed. Het staat me goed. Ja, het is een hele mooie ketting. Het is jammer dat de mensen het niet kunnen zien. Mozes gooide zo'n stok, het werd een slang, maar dit is al. Ja, het is prachtig. Oké. Heeft u gezien dat het een kop heeft? Is dat niet die grote? Die kop? Die kop is altijd groter dan die. Ja, dan heb ik het. Je hebt wel slangen met heel kleine, een kleine kop hoor. Ja. Maar bij deze valt die kop op. Het is groter. Ja. Heb je niet opgemerkt? Jawel. Oké. Deze is in orde. Zeker. Ja. Oké. Nou, dan wil ik van u weten of er deze week ook een vraagprijs is of een prijsvraag. Zo, daarmee kwa. Oma botaki daarmee kwa you. Zie je, hij neemt alles dat in de buurt komt, geeft niet. Ja. Ja, het is een gevaarlijke, jaloerse ketting of kraal die heel jaloers is. Het wil niet geen andere kabels in de buurt hebben. Want het heeft zijn eigen leven, zijn eigen kop. Dus no antras en in de buurt. Maar ja, mensen, uw filosofische geest en psychologische geest klaarzetten. Want die spanning op papier no jepi. Dus mi pura uit mi edekong. En mi no poten konstran antongo. Dan zo toch wel vind ik morgen snel. Puur jobotongo Nederlands mo poten konju afre prijsvraag voor tide. En dat luidt als volgt. Je moet opzoeken. Pap, daar is hij. Mijn bril. En ik kan potentieel tongen toe, maar ik potentieel voor schoon Nederlands duw. Goed luisteren en goed nadenken.
te baka 2 euro dat we kon tapen dat we kan bel. Maar nonus manon bel tapen. Nona ten voor denkwerk me op toe. Ik ben filosofie mi lobe na misan dat doe op Twitter. En mi kan taki gewoon met trots. Ik ben een filosoof van deze tijdperk. En ik ben blij dat ik in deze tijdperk ook leef. Wij moeten er iets van maken. Ja. Nou, moeilijk ding, maar nou moeilijk. Alle dingen hebben een probleem. Je zou niet willen onder omstandigheden misschien kunnen overleven van de mensen van 100 jaar terug. Of 150 jaar terug. Of 200 jaar terug. Zo. Daar komt ie. Wat moet men maken om het te krijgen? Let wel, het is er altijd. Maar ondanks dat moet je het maken om het te hebben. Alleen dan kun je zaken gedaan krijgen. Het werkt aan zaken en bepaalt alle omstandigheden in het verleden en in de toekomst. Zodra jij je niet eraan houdt, zal het jou markeren. En dat heb ik, een filosofie die ze koen me, die me stopte de moment in de buurt van de Fries. Indira Gandhi weg. Want te me rijden me denk na. En toen me as een effect na me stoppen wat je na zei. Toen het goed was en toen ik kon later morgen varen naar foto, dan poten ik gieten kon in een vorm. Maar als aan dat je takin strana tongo, dan taki soms in lasting via kan vinden baka, via winning, in making voor je kan via abeng, want abeng de before you, dat na dan James is er aan tongen toch. Maar in elk geval, dat na prijsvraag voor tide. En als je poering, dan zou ze doen. Dat wordt je een prijs, een prijs dat was sorry van kronto wat ik ga kronto beren. Dat zijn een prijs eten. Een prijs dat wordt leren van kronto wat ik ga kronto beren. Zou je de prijsvraag kunnen herhalen? Het Nederlandse gedeelte, het ging een beetje snel misschien voor sommige luisteraars. Wat moet men maken om het te krijgen? Let wel, het is er altijd. Maar ondanks dat moet je het maken om het te hebben. Alleen dan kun je zaken gedaan krijgen. Het werkt aan zaken en bepaalt alle omstandigheden in het verleden en in de toekomst. Zodra je je niet eraan houdt, zal het jou markeren. Mitaki. Mitrochi. Miyasabi. En zelfs de prijs is mysterieus. Ja, de prijs is mysterieus. Mooi zo. Heel mooi, dank u wel. Dan gaan we verder naar het thema. En dan wil ik vragen of Bassie Hoplot een vraag heeft voor de Tabassi. Oh jawel, vooral in de lijn met dit thema. Sabidiri, om het even kort te zeggen. Sabidiri. Sababi tembi konabanba. Dus je bent gewaarschuwd voor asam sangay, want op sangay ba terug gaan naar de. Daarom zegt de Amafu, before je sriba trichi grong, because. Ja, precies. En dan wil ik een lijn trekken naar het thema, een onderwerp dat we vorige week hebben besproken. Het ging over ongesteldheid en wat je moet doen voordat het meisje, of als het meisje voor het eerst ongesteld wordt. Dan is mijn vraag, want het kan vervelende uitwerkingen hebben als men het niet op de mooie manier, op de goede manier. Wat als ouders het niet gedaan hebben? Is er nog iets dat ze kunnen doen? Die sluit mooi aan. Ja. Ja, kijk, voor alles is er een ezelsburgertje, zou men zeggen. Ja. Je kan je ziet dat Abchilibi Gobingo scheef. Er begint een beetje wild aan toe te gaan. Dan ga je vanzelf op onderzoek uit. Ja. Verstandige mensen gaan op onderzoek uit. Ja, en geestelijk ga je checken wat je niet gedaan hebt. En dan kom je tot de conclusie van, if je hebt je ziekte toe, yoga dat raad toe, door trek broeder, door lukusang, en ten ik moet eruit, dan kan het nog hersteld worden dat de pai atjinsking, het gaat wel misschien iets meer zijn, meer aandacht, in de kude je podde na boempassie, maar intussen kan er al veel schade zijn aangericht. Abchin kan de onmagelijk Abchin kan de onmag en al lasse waarde, want Abchin kisip chimpe ane tananga masramoro ane tansan voor wat rama konti kan Abchin ko hoor bakainas. Dus alle den soort san het kan
komt heel frustratie in Libië. Of hij wakker wilt hier en daar. Of hij lopen ziek. Er kan heel veel. Ja. En daarom zegt men, kona biting, sababanba. Ja toch? Ja. In kona biting, want sommige dingen kan je niet meer herstellen. Je kan het herstellen, maar een markie, een litteken odape. Ja. En voorkom een litteken dat hij, dan in Indonesia is naar visie. En het is geen hocus pocus, just a matter of het is een levensstijl dat je, het is je eigen, hoe zegt men dat? Een way of living. Ja. Hoe je religie beleeft en hoe je ermee omgaat. Ja. Van je terju schrijf, je terju gado. Ja. Ja, dan je schepper. En als je schepper aanbidt, je wil de wetten naleven, dan zal je ook wetten, jezelf aan wetten moeten onderwerpen. Je zal regels moeten hebben. Ja. En die regels zal je op tijd moeten nakomen. Het ene dwing, dat je tegen terug kon habiten, sababanba. Het valt daaronder ook. Ja. Dat geldt ook voor alle trefus. Ja? Onder andere. Ja, die trefus, ja. Ja. Maar dit is niet meer trefus, het is een missie. Ja. Het is een misstap, is een... Ja. Waarbij je voor pardon en herstelling gaat, je gaat aan die zaken gaan werken. Mm-hmm. En diezelfde lijn. Want winti ano, jumpo no mo, tis winti nak poku nanga den soort sandati. Nee. Mek ala takrusane kon kisi da pelaki ai pre winti ji. Want misi takrusan ten keer kisrefi. De dans tapanga wallo takrusan mareta dereng na sande driver test. Asane ka pre anga ya gwebaka. Te piste akombaka semsan de baka. Maar winti naar bezinnen, plannen, normen, waarden en op zijn tijd de juiste dingen plannen en doen. Je houden aan je woord. Houden aan een bepaalde standvastigheid. En dat ik kring een waarde, dat ik kring een karaktervorming van de mens. En een waarde voor een mens en ziel. Ze groeien naar elkaar. Dan krijg je een gezonde ziel en een gezonde lichaam. Mens. Sana in corpore sano. Oké. In diezelfde lijn had ik dan ook nog een vraag. Iets teruggaande. Dus niet de dochter voor het eerst ongesteld wordt, maar bij zwangere vrouwen. Wat kan men doen? Hoe kan men alles gereed zetten zodat het kind gezond en wel, maar dat men ook weet wie komt, et cetera. Dus wat voor onderzoek. Voor onderzoek. En het is heel kort. Ja, je moet weten. Je krijgt soms boodschappen. Ja. Maar deze man is spanga drinken en sandati. God sprak meer in dromen tot de mensen. Ja. Vroeger. En het staat ook in de Bijbel. Dromen komen voor. Ja. Dromen, want drie aan bedrog. Dus dromen aan bedrog. Geest ik kies een boskopo en dat moet door naar de mens. Ja. En vandaar de haveling op dit moment. Ja, ja. Aha. Dus dan, okay, dan hebben wij over. Ja. Dan kunnen jullie even daarop doorgaan. Misschien heeft u aanmerking hierop, u bent de ouderen. Want wijzerraad is wijzerraad is duur. Dat is ongeveer even de betekenissen van dit onderwerp. Ja. Het belangrijkste is ook vaak dat je het weet, maar je doet het niet. Heel veel mensen weten wat ze moeten doen, maar ze nemen de moeite niet om te voorkomen wat ze later niet op hun bord willen krijgen. Het is gemakkelijk. Wat zegt u? Jawel, ja. Ik zal ook de microfoon beter neerzetten. En ja. Ja. Oké. U bent er weer? Ja. Ja. Het was even een onderbreking. Ja. Beter dan genezen natuurlijk. Ja. Maar u kunt die vraag aan die... Ze is iets ouder tussen ons. Ja. En misschien heeft ze zelf een omapje gekregen.
En ze kon alle aandacht daarop vestigen. Dus misschien kan ze dat delen met de wereld, hoe zij dat heeft aangepakt in het kort. Nou, ik heb mijn dochter van tevoren al, dus op de 10e heb ik er al behoorlijk wat voorlichting gegeven. Ze wist ook wel wat haar zou overkomen. En toen het daar was, heb ik echt kordaat gehandeld. Ik heb regels en normen en waarden en ik heb ook naar het geloof gekeken. En ik heb de goed ontvangen, weet je, ja, zodat ze verder door het leven kan gaan. Ja. Maar die ontvangst, dat is heel belangrijk. Ja, want je moet je dochter je moet er op een gemak stellen, want jij hebt het zelf meegemaakt. En je weet wat je van je ouders hebt meegekregen. En dat ga je ook weer uitdragen. Op de goede manier aan je kind. Ja. Zodat alles in goede banen geleid kan worden. En zo heb ik het dan ook gedaan. En toen ze klein was, begon ik er al mee hoor. Van luisteren, niemand moet aan je zitten. En daar begon het al mee, hè? Ja, al waarde. Niemand moet aan je zitten. En als er iemand in de buurt komt en je merkt dat dat gebeurt, moet je moord en brand schreeuwen. Want als er mensen in de buurt zijn, gaan ze je helpen. Ja. Dus ik heb het steeds begeleid. Het is voorbereid. Ja, voorbereid. Zodat toen het daar was, dat het dan niet zo'n grote overstap was. Precies. En ik heb de vruchten ervan toch wel mogen plukken, want ze is goed terechtgekomen. Ja, heel goed. Over alles praten. Ja. We hebben geen drempels, hè. We praten van vrouw tot vrouw. Ja, dat moet het zijn. Op den duur worden ze 2 zusters, toch 2 vriendinnen. Een volwassen dochter en moeder. Dat moet kunnen. Abu Hans, de vraag komt. Juist. Ja, mevrouw Hooplot, kijk ik dan weer aan. Heeft u een vraag voor de Tabassi? Ja, Hans. In de trend van, we zijn nu aan het einde van het jaar nadert. En voor zij die luisteren naar Goran Jogotaktori, heeft de heer Ramon Maknak, want die is degene die spreekt tijdens dat programma, FB Live programma, een paar keer gezegd dat er iets in de lucht hangt. Ja. En we merken het ook steeds meer En het iets noemen we niet, hè? Nee. Maar ook wat we gewend zijn van december. We hebben verleden week zo doorgenomen met... Nee. Met Raymond. Hij was hier. Ja. Dit hadden we doorgenomen dat er iets hangt. Dat ik niet bij naam, beeld noemen en zaal noemen. Ja, inderdaad. Ik heb mijn reden waarom. Omdat ik kan chibi gramma, maar in de man chibi den koso. Het komt vanzelf uit. Maar let wel, elke ei dat van binnen kapot gaat, wordt levend. Ja. En elke ei dat van buiten kapot wordt gemaakt, porigwe. Of de afbakken jaming. Maar ik zie dat niet in een purwa libip chimoro. Het is geen leven, het gaat dood. Ja. Maar ei dat brok ook uit van binnenuit, dat want ik heb geen voorhoek moet in de libicom, voor morgen libicom. Let maar daarop. Dat wil ik daaraan bij toevoegen. Maar we merken wel dat er steeds meer gruwelijkheden en eind van jaar zijn. Dus Gwent waarschuwen, maar het is een extra bedrukking op de samenleving. Maar tegelijkertijd moet je, ik kan letten op dat de samenleving toch is ribi. Ja. Er is een soort doem erover. Lexmane wiki. Dat code maar voorzichtig. Ja. De aanrijding van verleden was er pas. Ja. En kort daarna bijna auto na Kupanya. Zelf de domme inhaalman roepen en dat soort dingen. En soms, dat adong ewanko in YouTube. Want toevallig dat ik deco dat ik naar een vrouw naar een ching of sma, dan zet ik gas en mijn haal. Zeker met lonteki. Met mijn auto, weinig auto jasan kan lolip mee. Ja. Maar dan wordt het een ravage. Ja. Want en dat is niet de bedoeling. Van die kant wilde ik opgaan. Want verleden, toen ik van hier ging bijna zo'n dus het zand. En je kan eigenlijk een lot opkopen, straks als we weggaan, ieder van ons dat je bijna zoiets meemaakt. Als je van hier vertrekt en naar Gado weer begint, ik moet dan ook met Beji Gado, met Beji Mikra, met Beji Gromma,
charmi go nanga charmi komba den biggest maf me want adona on anu. Want jij kan goed en positief van huis uitgaan, maar atrasma nanga hebi nanga insani nanga haas. Iemand haalt me met zo'n hele weg als mij verserf haal me in. Op den duur en haal me in, haal een auto in, bijna eigen box. Nanga wan trouwen, als maf go a tegenligger, bijna in go trogeng. En waar gaat hij stoppen? Net 25 meter verder. Supermarkt, ja. Och, ja. En dan wil ik wel gaan stoppen en vragen als je gek bent. En de persoon heeft dan wel, of kan je dan mee abakolog dat smadina of dat nee rijd door. Want kan het hem gas maar abo klap me of abo zoet me van zijn geen. Volgens mij hebben ze iets op de drink was of wat dan ook. Maar in Ibo Nakmi, maar kon abiten sababanba, because enough for one thing before you see the battery chigrong. Nou. Maar goed, wat ik daarbij wilde, mag ik? Ja, zeker. Is dat, los van dat er veel ongelukken gebeuren, is er ook een soort woede. Mensen, een soort razernij in de kop. Maar het is hetzelfde. Ja, maar ik zou geen vragen erover stellen. Ik wilde de luisteraars even een advies geven. Van als u uit huis gaat, niet alleen met goede bedoeling, maar ook hou u cool en let extra op. Want het is een gevaarlijke tijd op straat eind van het jaar. Er gebeuren altijd vervelende dingen en zorg ervoor dat niet u en ook niet uw familieleden, etc. in de krant komen. God, nee, echt niet. Dus bid en werk, zei ik zomaar aan. Ja. Met bid en werk. Een koelte op straat zijn. Ja. En toch hebben sommige mensen, ondanks we de zijn die want niet alles bespreek ik en niet alles met jou kon. Het is een religieus programma, maar die zeggen, en toch, ja, wist maar zij zijn gewoon wat app je mag bel me, privé minute, maar kan dat maar bel je reken dat ik uit kwam bonsani. En het dat Yoda er zo'n dogo dede. Maar dan ja, je hebt mensen die zo dom en brutaal handelen. Kan die dingen wan tori mi no sabi. Dat de contra level. Maar te mi asandati. Eigenlijk je maakt een aantekening die schrijft die no sabi. Want mi awansan samo piki taki. Dit of mi won. Alles is tijdelijk hier. Ooit misna mi fosof you fosima womiti. We met drapen. Maar look aan ons je temi, want a passie aan mi wanda tapo jezelf en me gebruik van. Ja, want ik kan me nog herinneren een paar jaren terug, want vrouw Fabio wins in een programma van mijn dede mim dicen dat en toen mi sente a sensan mi ben tegen toen ik a passie die je shide aan mi aba passie. Daarom den taki Pasha wanga frema yoro kokore bari na wandagwe lolo en jammer genoeg passie nyameng maar nami bewani maar jaren terug als zakaba passie nyameng en dan of den die mekaar grap dat maar je hoeft niks voor niemand te wensen. Er is een schepper daarboven, hij bepaalt hoe, wat, waar en wanneer. Want hij heeft het leven gegeven en niemand anders mag. Alleen hij heeft genomen en hij kan beslissen wanneer hij wil nemen. Ja. Zijn wil is altijd wijs en heilig. Dus, na kejam pontai troki, da inuan kokomu bentefa, bika ena dompu greu, ena dompu grima. Sabi konto nababladu. Nababladuma. Dus over zijn wijsheden valt er niet te betwisten, hij is de alwetende. Daarom zegt hij ook, tijd troki, de inwan kokomu bente van dan zwegen allen wetenschappen. Want hij is de heer der legerscharen. Opperbouwmeester ofwel. Wanneer Boni ten strijde zou trekken, Tata Boni, dan bij Awan Sanetaki, Dwampo Tata, me van Kankoyu before me bewo, Dwampo Tata, me van Kankoyu before me Kelejo. Dat wan taki, te Boni Guafeti, dan bij Beji Gado. Abe go dubu of ogri, my Beji Gado, tak before me gua waka, dan me Begi, before me go du Morocco, Euroko, anobek, alek mafia, neta kai du, hoe noem men dat? Dingen die niet met de wedstrijd. Ze zeggen, het is business, het is zaak. En Bonnie zei, hij geen zaken doen, maar vele zaken van Bonnie waren voor 75% nooit correct. En daarom praat ik niet over Bonnie zaken.
Omdat mensen denken dat ze wetenschap weten over Boni en alles wat verering je doet. Maar Tebo sa precies aan websa, dat je wordt die richting. Er is zoveel wreedheden gebeurd in het verleden, en geestelijk verleden. En al die dringers dragen we ook mee hoor. Op een of andere manier. Bepaalde van ons. Daarom, en de mensen zijn vaak, wansan we chibrisanis manom, sabis manom. Maar if je een poerwansan kadori no kan, sap if a doti, if je krimen, if je stellen bij, if je slap, if a strak, if a lange, if a chateau. If a lange, if a chateau, spreek je geen rol van dekje of zang. Het is hoe je ermee omgaat. Ja toch? Ja toch? Ja. Dus, maar er is zoveel gebeurd dat die bepaalde zaak tegen dan daarmee de tordis in het tak zomaar toe. Toen dena hamping, nou taktori, op geestelijk niveau, kodak over before, kumantitori, goina se kodak fuboni. Dem demang, antefino demang, san kam sadape di kande lasiede. En in Saptaki, als strijde lever, de Aukaners lever tegen de Aluku, is een heel grote strijd geweest. En het is niet zo makkelijk iets geweest. Het markeert de Surinaamse geschiedenis. En voor mensen het nog Conadoro, maar in Conadoro is het een heel stuk waarde nanga, sansei kan poederuit en meki usapfati de tanso. En akan recht, vooral een groep tijd moet uit binnenland, ik denk, een verval zij kon in die, hoe noem men dat, je hebt een beetje verval in normen en waarden, dat de herstelling, want a broeder nanga de kennis zijn een beetje maar lassie, a broeder zijn de lassie, maar de kennis zijn een beetje maar bij abi. Nou, normen nanga waarden met de bij abi. En dat behouden ze niet. Dat kennen ze niet. No, je voor actie om uit het binnenland taki sabi strefai tijd dat kan misap middag. Dat is maar tijd dat misap middag ba. Akade wa umapching, dan sap taki je met zo iemand niet moet schrappen. Zo ken het geestelijke fundament. Ik zou voor top ching meestal is. Waarover kom je praten? Ik praat niet over zulke dingen. Zulke dingen zijn alasan voetron zulke dingen. En op dat moment, aan op dat halen ze helemaal neer trouwen. Maar ten eerste idee, het kwam een bepaalde positie de gro in de maatschappij, grond dat change, dan aan alaf de natuurlijk, maar en je ziet en sane hoorde aan de regel, de voor straf also. Maar de sang is sane, luku de positie sa de abi. Omdat de be sabden danga de ma. Dat want aki a cultuur de no lusu, die shiden da patak de ne taki maar den sapedeng moto. Dat pot den drapen. En zo heb je het ook bij andere bevolkingsgroepen in Suriname. Bij onze Hindoe-broeders, bij onze Javaanse broeders, de moslims, de hoorden sani. En daarom Abu-programma, die arki en leervolging. En min af alle wijsheid en pak. Maar de zeker dat 3/4 voor den doemang en doevrouw zande. Den even botaki. Den verdien pedings de fukanes het doemang is het terecht, morelijk 3/4. Omdat den vooral tegen om kustvlakte, jonge kustvlakte, alles mij roept desref uit tot. Omdat ons man afkonji wang onderscheiden of san, Somalia jumpo doet terwijl het wel zo hoort dat de meki. Er zijn geen mensen meer die mensen maken. Wawan presi, min sabi, maar is maar zijn tak de meki is maar wawan presi kan pikken en dat is de. Mi kis aleri, de mek mi, de mek mi, dat mi kan me kwantra wambaka. Maar tegenwoordig heeft men geen tijd. Men heeft geen tijd. Dan minomameki. Dus dat nou of den sani sang char un vooral eind van het jaar is een tol. Want te adibe ras, dan is maar san swaki, of krab den kawang, dan nyandeng. En van ounyamju, er kan de malengere, er kan de siki, er kan de strafu, maar kan de dede toe. Yes. Tabasi Ramen zei net, Tabasi Nana et Troki, dat iemand kokomu bentefa. En ik wilde daarmee dus als God spreekt, zwijgen alle wetenschappen. Wil ik een lijn trekken naar de lezing die er morgen zal zijn. Akronkang, de kracht van het groene kruid. Want alhoewel de wijsgeren zullen spreken,
zullen ze volgens mij allemaal wel mee eens zijn dat als God spreekt, zwijgen alle wetenschappen. Want God heeft het groene kruid gemaakt. Ja. En van daaruit komt ook het hele Agronkan-merk, de productielijn, de producten, alles voort. De kracht van het groene kruid. En dat wilde ik eigenlijk toevoegen. Als we morgen bezig zijn, dan zal Gado Meki over dat woord taki. Maar onortaken vanuit Tewang, wat laboratorium tika weer de Eurokan, onortaken vanuit geest. Juist. Want bepaalde zijn het met taken dan voor change zo sweetie jenes madrap. Nee, dat is niet leuk. Dus me ben kantij sa toe weer. Fos iets voor ding, sa de tegen den seref tegen of gotik de weer. Sa de tegen den seref. You know sabi, omdat alles wat leeft heeft een geest. Ja. Alles wat leeft heeft een geest. Ja. Is op dat zelf een water opwaaien? Jawel. Het water leeft en het water komt zelf leven. Er is zelfs onderzoek, wetenschappelijk onderzoek daarna gedaan. Een Japaner, ik weet niet meer hoe hij heet, maar die heeft water hier en water daar. En met ene water werd er klassiek muziek gedraaid en vriendelijke dingen gezegd. En het andere water was het metalmuziek nog en een haatvolle ding. En ze veranderden van molecuulstructuur. Ja. Sowieso. Bij planten doen ze het ook hoor. Planten ook en zo. Bij wijze van spreken, mis nu hergrond aan boord de, alasande de. Maar water de, alasane komba kalibi. Zo is het. Na een bepaalde tijd. Essence of life. Ja. Dus Bas Ernie, ibawansa netaki pikinenge netaki den tordisi. Bijis ma de matrawan dete, uka den presi. Bas Robu Bari Olifja, en ede kapten Sunil, ide Tana Sau, Ubari Odi, en horis ref dape mi brada, no meki lolo sanipsa. Basha di kan, Ubari Odi tu. Misisa agrunkan dangai, iko ready, pibe. Iko ready kon yes young boy, no go do young boy sanyara. Jawel, met Basha. Atak bia na deze dus aan niet zo. Je weet als hij echt in de moed is, dan gaat hij helemaal in het Oudkans. En dan kan je van hem genieten. Als hij in het Oudkans praat. Dan, ik moest echt lachen. Maar hij had al een buik gekregen. Hij was zo lobbers. Als je Ede Basha die kan ziet. Oh my god. Maar Egones King. Maar hij ziet er goed uit. En hij is zo lichtkleurig geworden. Atak agrunkan na gadu anu serefide na ini. Want hij was een tijdje niet aanwezig toch. Dus zo kon hij het niet. Maar tak na gadu anu serefide na ini. Maar anasana na agrunkan. Alas mij tan agrunkan onwe man poren toe. Maar agrunkan betekent letterlijk groene kruid. Kracht van een groene kruid in chromantitongo. Er is geen groene kan. Nee. Dan zou je in het Nederlands moeten vertalen van we gaan over een groene kan of beker spreken. En dat is niet het geval. Het is geen kruik, maar kruik. En daarom wil ik dit aanhalen. Zo mensen maar etaki, unescrivi asranantongo. Het is geen sranantongo dat ik hier schrijf. Akumanti tongo, unescrivi dan een spelling van een nieuwe Surinaamse spelling. Met die U. Je schrijft het goed om het goed te begrijpen en het goed en zo wel de ajewanning. En schrijf je gewoon op een oorsysteem AGROENKKAN. Dus groen, gewoon groen. Dat na kroemanti tongo. En nostran Surinaams wetak drape. Vergis dat is mijn meekje dat ik let op dat. Kroemanti tongo nooit pot grammaticaal. En het is geen, je kan het ook niet doen, want het is een taal dat eigenlijk je voegt bepaalde spreuken bij elkaar en dat vormt dan de betekenis of de zin. Het zijn bepaalde spreuken waarmee je iets gaat bedoelen. Het is bijna een soort scriptische. De Egyptenaren en de oude volkeren die schreven op een hieroglyph schrift. Ja, maar dit is hieroglyph uitgesproken, om het zo te zeggen. Temotegi taki axemitaki of asi kontombrim tak kontombrina monti falibego alibina moi. Geen het en de en zo en lidwoorden. Dat is Nederlands. Sokomatambri me fong amata.
van montier voor alles voor een proces kan goed opgaan. Dus het zijn 2 woorden, kan ik met 2 woorden heel veel zeggen en veel kanten opgaan. Het zijn de betekenissen en het zijn gelijkenissen eigenlijk. En zo sprak Jezus ook in gelijkenissen. Ja toch? Wat zei u? Parabels. Parabels, precies. Dat is Kromanti Tongo. Precies. Is dat me boni, even... Ik weet nu al dat mensen weer gaan vragen, Tabasi Ramon Maknak, wanneer is de volgende Kumanti-cursus? Ik weet het zeker. Ja, hè? Gevraagd, maar... En vanaf nu tot dingen, ik zei het al, ik begin me een beetje na de lezing. Ik heb geestelijke rust nodig, maar ook mentaal, fysiek heb ik rust nodig. En ik voel het. If je fit nangas maar voor dresisma, maar je know de gezond, van je dresisma. Er gaat geen gezonde energie naar de mensen, en terwijl jij afzakt. Ja. En ik hou tegelijkertijd geestelijk met de bezig, maar ik laat me eens als af en toe ook wel checken hoe het daar precies zit. Want ik kan aanvoelen, ik kan boodschappen krijgen, maar tenslotte, net als bid en werk, moet je iets eraan gaan doen. Ja. En dan moet je ook jaarlijks, kan ik toelezen, ik deed het 4, dat er nog, outro obsessie, ik deed het dan 3, maar het is na 2 keer een goede uitgebreide onderzoek. Ja. Van alles kan op tot 10, laat je de arts doen. Dat is heel normaal, voor als kindsrefi. Maar van je, en mina dat hij toch schwitje je toria, en dat rij je moromi. Dat kan ik je wel zeggen. En ze reflecteert me dat je onderhouden wint, dat en zo en zo. En ik ben blij daarmee. Je voelt je dan goed, toch? Ja. En bij zo iemand, ja. Leuke dokter. Leuk, nee, ik vind hem niet leuk. Nee? Nee, okay. Ik vind mijn vrouw thuis leuk, maar de dochter niet leuk. Ik vind de dochter wel aardig. Hoe kan ik hem leuk vinden? Vind jij je dochter leuk? Mijn dochter wel, maar mijn dokter niet. Maar is goed. Jij met je... Nederlands. Ja, Nederlands. Ja. Hans is heel gevaarlijk met Nederlands, hè? Nee, alleen met Nederlands. Jawel. Nee, maar je Kromanti is vrij goed op dreef gekomen, vind ik, je Kromanti Tongo. Ja, maar ik keek laatst terug in mijn aantekeningen van de cursus en dan zie je wel wat een waardevolle rijkdom ik ook zeg maar af en toe laat liggen. Want als je terug gaat kijken, zie je pas wat je... veel meer dan gewoon de woorden leren wat het betekent, hè? Toch, met de tijd raak je weer dingen kwijt. Dus opfrissen heeft echt heel veel zin. En je leert echt een bom aan Kromanti in zo'n cursus. Het is, Dan zei je nog van, ik ben ingenieur, maar ik voel me zo klein en dom in deze cursus. Ja, natuurlijk. Ja, maar je moet bescheiden zijn. En dat het geestelijk ander niveau is, hè? Ja. Het is een geestelijke... Maar sowieso als je in een ander taalgebied komt ook, je voelt je als een baby. Ik heb ook wel eens in een Arabisch land gestaan en ik dacht van, nou, alles begint weer opnieuw. Precies, vooral Arabisch en China zou ik maar als een beginneling. Het eerste wat ik zou doen, de grens of de airport opzoeken. Bij het uitstappen zou ik zeggen. Maar het is goed om je af en toe te beseffen hoe klein je bent. Ja, we geen muziek vandaag, hè? Muziek gesproken. Ik heb een vraag gehad. Van hele trouwe luisteraars. En dat heeft te maken met een liedje dat wij hebben afgespeeld. De vraag was ook, wat is de echte titel van het liedje? Want die ik nu ga noemen is het niet. Kaartje Brindadi, wie zingt het? Ja, en volgens mij hadden we in verband met tijdsgebrek hebben we dat niet meer behandeld. Want het was ook van Souma Abassini, over wie gaat het? Er waren een aantal vragen erbij. Ja, ik heb een paar reacties gezien. En met de teruggesteld zijn toe ouderlingen die met sabing moroboom. Asini na anosasma denki abi asini. Soms mij denki na wang jebri singi. Het is wel jebri, maar zo jebri. En maar ano jebri is singi dape. Ano a woord jebri ik gebruik. Asana taije midadi. Taije midadi. Zie je als je niet goed luistert. Taije midadi. Dus taije mi papa. Dadi na papa. Ja. En asingi na wa opete singi. En dan opete ano tap kromanti. Soms mij denk na jou na tap kromanti. Ano tap kromanti. Dadi no de na tap kromanti. Tata de na tap kromanti. Tata jou. Maar mi dadi na opete.
Mi dadi nyama sufa afe. Mi ofre dadi ofre jou. Ofre jou ofre dadi. Ofre dadi fa afe. Ofre dadi fangabu fangaza. Mi fangabu fa afe. Mi soko dadi fa afe. Dus alafas mi ka onderbouwing tak na opete. En ta opete singa singi da asmasan singing a singik moto fu wang a wintik moto fu wang slaafs de ben de basha. Basha fu den slaafs an diki a kriki som deze krik. Diking a edemang fu a slaaf dati embe aba winti dati. Dan a makti di poti tik de samabe de basha. Da su takatori di a winti dis kombar in a tijd per zeker wang 50 of 60 jaar terug aan winti bari. Tap wang biji zo'n 60, 70 jaar zo. A bari tap wang sma. Minoja hier tori toch door aan soms. Maar presa bisma, maar de saperen sanik moto. Maar me jifa adukong, da ne winti singa sintaki. Taije mi dadi, wo takatori sasambla. Dus tegi ding, wo takator fin fam du doro. Want ibri winti san komus je en geschiedenis va du doro kong. Wo aksen o fashi be luungete. O fashi lua, o fai waka fai dora libis madisi. So wat was je weg vanuit Afrika naar of via slavernij of via busi fai du konasma fai waka in alleen van familie koning am tegi da otakator isas otakator fini pot nem presi dat na asingi mana wa opete singi en te wansma tegi wansma strami dak na jou dan mine piki da wetak upreadron do oprenta piau dat oprenta piau te wan pisi. Gaat het niet? Ja, over een half minuut. Oké. Te pre jou te wan president. Je tak da mo meki pre no tap samitegi na singi do pre opete. De je tak drong es dono. Taka eerste drong no best dong. Je hebt het ook veel bij Luwangu en Busingi singi penen singi Jersey. Ja. Waar Busi bij Luwangu voorkomt, dan denk men dat het Busingi is. Een van ze is Kunt u dit na de onderbreking verder vertellen, ja? Oké, dan gaan we daar eventjes uit een minuutje en dan komen we weer terug. Het is 2 uur. Ja, daar zijn we weer. Ja. Presenteert Tabbasi Ramon Magnak, Winti Instituut Kunje Akata. Op zondag 13 december in de ballroom van de Larouk gebouw 2 aan de Laroukweg nummer 54. Een indrukwekkende lezing. Tabbasi Ramon Magnak zal het geheim van de Agroonkans uiteenzetten onder toezicht van de deelnemende experts uit verschillende disciplines. De lezing vangt aan om 2:30 middags en de inloop al vanaf 2 uur middags. Natuurlijk worden de COVID-19 maatregelen in acht genomen. Mond- en neusbedekking verplicht. Slechts een vrijwillige bijdrage en u volgt de lezing. Met als thema de kracht van het groene kruid. Zondag 13 december, ballroom Larouque gebouw 2 aan de Laroukweg nummer 54.
Tabbasi Raman Magnak, Winti Instituut Kunie Akata, verwacht u allen. Ja, en u wordt allemaal verwacht, maar voor de aanwezigheid kunt u zich niet meer opgeven. Dat is, het is al helemaal vol. Het is, het is helemaal vol. We kunnen geen kip erbij laten. Nou, een kip lukt nog net, maar dat is alles. Een kip zonder kop. Ja, een kip zonder kop. Want we moeten wel rekening houden met de autoriteiten. Precies. En, niet is de autoriteiten COVID-maatregelen. Ja. De veiligheid van iedereen. Dus waar het om gaat is ook dat u live kunt afstemmen op Kunie Akata Instituut. Het gaat live zijn voor de hele wereld. Ja. En dat men het probeert hoe volg hem inaf lobasani, maar volg asani en deze sang abi, wat voor waarde of niet. Ja. En dat van Adadi leg over het lied, hè? Juist. Eén kleine toevoeging, pardon. De inloop is 2 uur en we gaan om 2:30 van start. Juist. Ja. En we zijn precies op tijd, hè? Ja. En mensen mogen ook niet zonder geregistreerd zijn gewoon naar de Lalaroep-gebouw komen. Heel graag niet, want we gaan u helaas moeten wegsturen. Ja. En al bent u van Akata, je bent niet geregistreerd, je kunt niet naar binnen. Al bent u niet van Akata, je kunt niet naar binnen. Al bent u van het assemblee, je bent niet geregistreerd, je kunt niet naar binnen. Al bent u van welke ambassade ook, je kunt niet naar binnen. Ja. Nee. Omdat wij ons aan de gestelde... Anders wordt het helemaal afgesloten. Ja. Ja. Het is niet leuk voor iedereen. Je kunt dan live volgen. Ja. Juist. Via onze Facebookpagina. Je moet geregistreerd zijn om te komen. Oké. Nou. En het is helemaal puntjes op de Ja, dank aan iedereen die geregistreerd heeft. Want, blijft het volgen, het wordt een heel goed, professioneel, goed opgezette iets. Ja. Zoals u gewend bent van Akata Kondre. Yes. Kunie Akata Instituut. Met een heel misselijke leider. Ja, hè? Puntjes op de i. Ja. Maar een zachte heelmeestertje maken. Stinkende wonden. En daarom zijn we aan het groeien. Dan hebben we geen stinkende wonden. Ja, en er zijn geen... nee. Ja. Ja, we gaan weer verder naar het lied. En, het lied heb ik zo juist uitgelegd, hè? Ja. Van waar het komt. Ja, en ik haal een voorbeeld aan bij Luango en Busingi. Busingi, juist. Ja. Bijvoorbeeld, als zing je die zin. Bumba bari wo yo, bumba tachi wo yo, bumba bari wo yo, bumba taki wo yo, bumba bari wo yo, bumba tachi wo yo, bari wo yo, bumba tachi wo ya. Nou, zo mensen maar meer reprief Busingi en no Busingi, omdat die a word bomba ne comfort ini na Luanga ne comfort in Busingi tongo. Busingi na ontrouwinti en dat ik keer des maar in dat want dat jullie basi de laten to of jullie smasan voor winti ina wa idina nga say de bezig. Meno kay taki Spanyol reka je tak Malays da event taki ajersi dan na dati. Bumba na bumba en luwangu aba word is furu na ini bumba ma bumba terere bumba bumba galon te sacha kong bumba na juist dus na sani dus zo des maar vergis den soms in den zingen en maar speel dit lied op Busingi drong bumba de sitakanes dong er klopt iets behalve voor niet-kenners, de ouders die prewansani. Ja. Maar als zelfs de niet-kenners, tem tap adronam tak peno tap luwangu. Gaan ze direct de VC van dat werkelijk boy. Je zet het goed. Dit lied ken ik dan. En zo heb je heel veel van die liederen die fout geplaatst worden. Ze hebben dus de woorden verdraaid. Of de woorden worden verdraaid. Dan Busibari wo. Nee, ja, omdat ze naar Busingi willen trekken. En zijn mensen die geen leer hebben gekregen van deze tijd meestal. Ja. En die denken van, alles aan mij kapot naar mij weni. En daarom, als aan funu, kriore e kon zo langzaam opsani. Ja. Want voor kiesnes maar hoor naar discipline naar leren naar sani. Alles maar naar sabiman. Toen ze sabiman de naar donde. Maar als het goed is, dan komt er ook geen winti op dit liedje.
En gezongen wordt met de drum van de... Mi wint in de bokong en wan boe wint in okong. Oké dan. Wan san okong dat je kan daar wan sugje, kan daar wan brisje, kan daar wan orkaan toe. Maar wint is refi, wint is de sabi onzichtbare entiteit, no kon a juiste wan okong. Wat zou je zeggen? Dat wilde ik ook vragen. Wat Nicole nu aanhaalt. Ja. Dat wilde ik ook je kan naar die winterprijs gaan. Maar, en if we snap lukken, bepaalde, daarmee meneer Gonasma winterprijs, want de anogo boom. Bas maar kubenjana en pora sani na en tayatori. Dat ben je niet waard. Was maar ik kan konanga tien thee. Ik kan konanga om ankra om speakery. Next me pre-netai. Daarom ben ik daar de baas. Ja toch? En mijn normaal bescherm me pres. Van mij bescherm je. Van mij doe een boos aan je. Dus if a pre no go boom im zoeken naar me. No zo asma samen pre no horen aan de regels. Wat ik eigenlijk wilde uitleggen bij deze. If you no beginnen een juiste setting, is daar al het begin voor asan nogobung. Want singimang musab en vak, like voor doen maar sab en vak. Mi bijvoorbeeld, ja wawans maar die dertera, op singigroep, no so ouro toe, en de sabeng. Mijn aftijging en vast maar sabba kondre vast sabi stel toe. Wawan kondre, wawan pressie op speciaal sans en vidjang wantrasani. Maar over het algemeen was singiman din fusabi sana aspelregel. Snanga saye bijin te je bijin singi. Nanga saye dat dekar pressie. Van pressie je actietoestem heeft een plaatselijke aard gehouden daar. En van je bijin char apriwaka. En zomaar hem komt ontvang om een 1000 de iteki money de igwe. Nee, je kan voor me pre toe. En me pre bijvoorbeeld Sramaka Inji. Ik kooi singi wantra Inji na fesi a Sramaka Inji a pre pori. Ja. En sma dwenkba. Groep dwenkba. En a Inji ne komoro. En wan Sramaka Inji e verschil. Nanga den Bema Inji. Nanga bepaalde Roko Inji. Bepaalde wat renji en meer ons bij bar PI inji na kapteinji asan dat in lari koek wa inji winti te Euroko na wa Euroko winti dat na PI inji da IPI da Euroko maar akan de wan kun inji ma Euroko ma kaptein af de wan speciale en omdat die famim taking architect Saba architect kan dewa architect. Yeah. Mano apo den biji stone apo den balak nangas nak den speakery. Na de Euroko man den biji chima de mate do Euroko. En daarom fosi moro fu na ampuku nanga ingi moro fu be Euroko. De Euroko winti. Wa wan tra Euroko winti be de maar sporadisch. Maar nona ala ta aisa Euroko. Terwijl de winti dat nego afesi de apuroko man. Daarom wan singi de. Asingi taki. Boy ti demi ogoju wa Euroko sama fudweng. Ya aisa so. Boy ti demi ogoju wa Euroko sama fudweng. Ya mama so. Aisa so taki mama so. Ya aisa so. Na growinti a papagadu a ma uma a gromma. En etegi de objadak mo potwa Euroko sama afdoen de piken bakaraki yami mana soso sani you. En omdat ze kunnen weer teren op de kracht die zij gaat uitgeven. Au jiden baka de ampuku de akanta si den kumanti na baka manfeng. Daarom attacking en tongo dat in wan penny na ma donu na waubia. In wan den penny na lekwa Japanese crosside na wan antiteit dape, wan sabi, wan koni, wan mystery. En daarom na amoro biji entranga winti na pawinti. En a pawinti ne dat alleen dan uit Aisa. Dat de loco na manfeng. Maar ook den trasortu, ja 24 soortu. Maar a watra wang, tape a power of a pawinti de. Dat na de wenu. De manfu sautu watakola. De manfu gueya na se in pawinti tongo. Of de manfu jifoli jiton tome. Pa kwai se da hoe na kian tome. De manfu bogi ni tobo nyoma tu gwenu yaga sape te da gwete wenu mado. De manfu dape. Ondro gweya weye kwese matapu gweya weye kuida. Yes. Ondro watra. Ununa mang matap shoro. Uano i boy tu.
Dat de tak dan een beetje man fuse. De man fuse to wat. Dat pe. Appa winti ego meten en serefitak adoro man te man. Daarom ataki inwa lembo na lembo. Inwa makaya. Inwa lembo na lembo. Inwa manamang. Ma te makaya miti makaya. Dana senkweni mado. Da chalamai chala chulumai chulu. Inwa manamang. Ma tek sabi mit sabi. Da sonsma na ondro. Wat rei go chibiri sonsma. In faya go chibiri. Dana tratori. En of die weer me keti me taxoti de. Maar sama sabi mi. Abuan trataki etegi tutaki. Te ajida drong fadon kaba. Kasa hampau. Mekara ajida in papa winti tongo. Dan ataki dan chalamai chala. Chulumai. Nee, dat ataki paye pasama yondro. Asma die bij pre geweldig, a man die bij pre van man onder uma kotego chibri. Dat papa winti etegi jebri. Dat suma na man dan. Juist. Dat papa winti etegi jebri dat yogo chibri onder uma koto. Dat pe yogo sukubasia dan mama chibri mi awan kap me sa esap de mau chibri esani en dan a tratori. We moeten naar de prijsvraag, Tabassi. En dan, we hebben ook nog enkele vragen op de app ontvangen en die ga ik u voorleggen. Ze kunnen ze tussendoor bellen, hè? Ja. Mensen mogen alvast bellen. Ik ga de antwoorden voorlezen zonder te zeggen dat het goed of fout is. En we beginnen bij de eerste. Die geeft aan dat het antwoord op de prijsvraag is tijd of ting. Het mag ook gewoon 1 antwoord zijn. En dan de volgende die geeft aan geld. Dan nog eens tijd. Hier moet ik even kijken. In alles wat men doet in het leven moet er tijd gemaakt worden. Om het verleden te kennen moet je tijd maken. Dat geldt ook voor de toekomst. Leren uit het verleden om de toekomst goed tegemoet te gaan. Dat is een mooi lang antwoord. Ja, heel mooi antwoord. Ja, maar ik weet niet dat het goed is. Nee, precies. Is mooi. Dan hier heeft... het antwoord is tijd. Dus we hebben al 5 mensen die tijd aangeven. Eentje geeft geld aan. Dat is nummer 2, toch? Ja, klopt. Dan toe trouwens zei je geld aan Moes Europa Centrale Bank. Het is als een vrolijke noot hoor mensen. Het is geen belediging. Zo. Ik doe het programma altijd een beetje... En als je al je zaken hebt gedaan, zul je de vruchten plukken. Dat is nummer 6. Dat is... En nog iemand geeft tijd aan. Dat is nummer 7. Ja. En dan gaan we straks nog een paar vragen aan u voorleggen. Of wilt u ze nu horen? Want de bellers die wachten nog even af. Dan wil ik van u weten of het goed is om bloedworst te eten. En heel veel mensen in Suriname eten bloedworst. Ja. Totaal niet. Oké. Eigenlijk in geen enkele vorm is het goed om bloed te eten. Medisch is het om je bacteriën te hebben. Maar geestelijk is het totaal verboden in alle geloofovertuigingen eigenlijk voor Nyan Brodo. Dus een medium rare steak is absoluut uit den boze. Uit den boze. Weet je wat bloed is? Bloed is het leven. En dat je niet lief vertrouwen ben je gelijk aan een bloeddorstige iets. Dat ik geen naam wil geven. Juist. Ja toch? Ja. Dus bloedworst en nooit meer go naar deze soort sandati. Meneer Nyande sandati. Maar sumawani kan doen met een tijgi. Afu unyau uberudu fu. Maar a berudu die en je paya man veng. En a trop soort berudu. Berudu in een yang. Dan heb ik nog een vraag van vorige week. Ik heb de persoon gevraagd om het nog eens te stellen, want we hadden toen geen tijd. Goedemiddag meneer Maknak, wat betekent een tweelingjongen met voet geboren en dat meisje met bil? Dank u. Weet u wat bedoeld wordt? Kijk, tweeling is al mysterieus. Ja. Maar a voet na a bil. Het zijn mensen die, al was het geen tweeling, ze hebben een bepaalde geestelijke bagage mee, die zo zich aanduidt voor kenners van zo'n wakami, maar dat ga ik niet via hier.
Het gaat de mensen aan, wat voor kinderen ze hebben. En ze kunnen altijd privé contact maken. Juist. Ja, toch? Ja. Het zeg maar, ik weet al wat het betekent, maar... het is sowieso bijzonder. Het is bijzonder, ja. Misschien kunnen we even Tabassi nummer... Ja, ik zal het intoetsen. Noemen, maar misschien willen meer mensen... Maar niet vandaag bellen AUB niet. Ik denk na het weekend, want ik bereid me dan vanaf straks heel goed op voor geestelijk. Ga ik terug in mezelf voor die lezing van morgen. Ja, dan is er nog iemand die geeft het antwoord kracht en gezondheid. En nog iemand zegt bid en werk en dan zult gij ontvangen. Die persoon heeft goed naar mevrouw Somara geluisterd. En dat waren de... Ja, en wat zijn de telefoons? Oh, sorry. Nee, wacht. Het antwoord op de vraagprijs is geld. Geld moet je hebben. Het antwoord is kracht en gezondheid. Oké, dat zijn 3 antwoorden. Maar een combinatie van 3 antwoorden. Goed, dat waren de antwoorden op de app. 10 mensen. Ja. Mooi zo. Ja. En dan gaan we nu het woord aan u geven. Tabassi Ramaknak. Zit het goede antwoord ertussen? Er zitten meer dan 1 van die goede antwoorden tussen. Ja. En we kunnen niet aan iedereen. Er zijn 5 goede antwoorden tussen. Hè? En een antwoord na 10. Juist. Daarom denk ik, te denken bij baka, in keba ten baka. Alles is voor een tijd, niets is blijvend. En na 10. Als je mijn filosofische standpunt hebt doorgenomen. En we hebben naar beautiful de Fries haai de Fries daar voor Sani. Die mi Sani en dan me kwans ma mi taken voor me kas ma Sani gim da appending bakaf me de laatste woorden, want soms heb ik heldere momenten. Wat moet men maken om het te krijgen? Let wel, het is er altijd. Dat na ting in meki fukise, want tende altijd. Je noemt toch nooit in nating. Maar ondanks dat moet je het maken om het te hebben. If je no make nootjes ting. Alleen dan kun je zaken gedaan krijgen. If je no apte van je kies van zaak gedaan. Het werk aan zaken en bepaalt alle omstandigheden in het verleden en in de toekomst. At sam safesi e bepaalt sam aten fosting e bepaalt tide aten tide en sang aten sa ekong. En zodra je niet eraan houdt, zal je het je markeren dat ateng omarkiu, ateng opotjai presi. Daarom den taki, te denken bij baka kebate en baka. Dat in krio taki im lasting fi winting, ni pot eng, maar fi winting, na mira krio je hebt dem chinzo. Mek fu kan abing ino abi lasting. Voor je kan abeng is je moeilijk voor lezen met eigen creole tongen samschrift. Moeilijker dan Nederlands. In aplassie na eng, want I ben de before you. Dus daarom you make ting. Ting gaat over alles. De tijd zal het maar zeggen en bewijzen. Wij wachten op de tijd. En elke tijd na een tijd. De jaren winter dat me ben na 10 before. Daar opteert die grote jees, die grote wind is van en vosting. Ik heb iets gehoord van was maar die was zingen, was mixingen. Bij ons bij taki over ons aan de winti in Omanchari in Omsani in this and that. Winti ne luku you skin of you sani fucharing. Moro a wintik moet oude tijdperk a oude ten kombaka. Moro ai kiswang jongensma, maar ai luku a gehaatheid voor asma. Sinds ide inam mabere ai kon smeer you ati, fayu ati de. Dat nooit ak te kon beginnen kan ik fout, maar daarom staat er pardon daar. En fetifu a winti no yep you, want atendiotek feti na atendiotek voor you make more voor netig you baka. Dan alles aan na van pisteen toe. Niks is blijvend. Daarom you make ting fika winning ting.
Niks is blijvend. Alasana van pisting. Die amafuta tamafu barkong. Na fo sansa takitu. Seke suma brovo na dankayere. Alasani na van pisting. Den gewoon krumanti. Den tra krumanti obiataki. Osonu bua bofo. A bua dankayere. Alasani na van pisting. Ma amafuta kentra fasi sekre suma na brofo na dankayere. Ma ta kontra santu taki. Kona biteng sababanba bikasani na fu one thing before siriba trichi grong. Want fosi idee met je neus naar boven zo is de uitgestrekt. Dat want taki Jafra bojena usarang bojena papatina donder bojena usalan. Dat want dat ik don't abana sanik ba idedeke ba I klari. Maar in ewana konsofara want in de strijd zelf, dan zegt de Amavu, obja, want ja, sometra obja, dat nooit obja not def den zijn trangaran. Amavu ba respect je, sometra obja toe, maar het is vijf beetje zelf go. Via nog van niet gisref, want gado ben jewa opdracht. En dat wist zelf, smasan bij de dichtbij no ben sapfa als een structuur dat ben setting. Maar tegen bekijk als een bonde, als je dat voor verhalen de, zelf uit die gelederen die niet kloppen. Zelf een abonnie toestand, zo'n verhaal die niet klopt. Maar, wan bigitaki, san motoita zei dat ze ama fortegi te wango strete. Merti besteju tena wan trasani, want je lasju tena tapeng. Want ataki, berpe die eshide, alai presi. Berpe, dus de begraafplaats, kerkhof. Het heeft ons altijd zal plaats zijn daarvoor. Is er ruimte. Ja. Maar er zijn geen dode lichamen genoeg. Dat is kino de novo. Na meest gevaarlijk dat is zoals makantegi. Dat wil zeggen, president Beru, maar mina genoeg smafchiri. Jullie kunnen me niet aan. Dat want dat jullie gaan er allemaal eraan. Even met coin botsen en maar dat zijn zware spreken die je niet zomaar gebruikt. Maar het zijn dingen waarvoor je moet oppassen. Want in af de furu, maar if you want go to in wan sansang onrechtvaardig en nobung, a ting o zorgu dat asan dat trek terecht en onyam you. En soms kan het wel eens waarschijnlijk ting langer, maar aten de lid ja zo sang kan je om een keer ko inzaken. Soms is just like te langer. Soms moet je wel geduld hebben. Dat zijn kan kiespressie. En soms na a ting o leer je dat ik ben fout of minobaf doe zo. Maar dat lati. Minobe af doe zo na atrawang. Minobaf hoor atrawang na ati. Minobaf verseer atrawang. Maar gado leer je dat ik ondanks sayo abidjana grond tapufu. Omdat jij geen no rechter no ja grond tapete. Er is maar eentje en dat is hem. En hij zegt, wees verschillende gezin, oordeel niet op dat zij zelf. Want te difio kong, de audieersleki, gado no ben bestaan nooit. Als maar zij baart die daki, hoor aan no do arki. Want te adifio doro, er zal er geen houdende rand zijn. En dat is ook het jaarthema van ons, hè, dit jaar. Vergiffenis. Ja. En een voor de laatste, dan gaan we het jaarthema van een nieuw jaarthema wel. Maar Joost is het enige programma dat nooit stopt. Juist. Het hele jaar door, elke week continueer en ik was er altijd. Misschien in het buitenland toch meteen naar programma. Ja, welkom. Dat ben ik. Ik ben iemand van karakter, mijn karaktereigenschap van continuïteit. Ik ben iemand van teme doans en metandwing. Ik kan soms ook go schuin, ik luister hier en daar naar raad, maar het misschien dat je na shi mi beweegreden en kan de mis net filosofische inzicht samen mi wango, dan mi egi ten fische en teische yo drie kami baka. 100%, maar nog altijd me afabend op het aan het rechte eind. Ik ben nog steeds niet de alwetende, de enige die het beter weet de andere. Maar ik ga herkouwen.
Want ik heb niet 6, maar ik heb denk 7 of 9 of 13 boegmaken. Lep mag naar de one dat heeft den kou. En temgo herkou, tempo ten konji fini, is het 100%. Ja. Meneer, vergis me dat die. Maar des massa winning. Juist. Je moest met contact met Bassie Mitchell. Maar allemaal waarom loopt dat niet zo vlot altijd? Misschien moeten we Bassie Mitchell's nummer nu doorgeven. Niet doorgeven. Ja. Zijn nummer moet doorgegeven worden. En dan moet Bassie Mitchell met mij in contact treden. Zodat die mensen op tijd hun spullen kunnen krijgen. Want ik vind het irritant als iemand hier achter moet komen zitten. Terwijl als maar win op reis. Maar alles maar we mangi. Nee, want ik noteer de nummers die hier staan. Die zijn allemaal bekend. En de eerste, dat was... ja, moet ik het nummer voor? De eerste. De eerste dacht ik ook. De eerste heeft gewonnen. Ik ga de persoon nu... Maar we danken de anderen en de anderen zijn wijs geweest. Maar iemand heeft het heel mooi gezegd, hè? Ja, nummer 4. Nummer 4, kan je het lezen? Ja, ik ga eerst de eerste aangeven dat hij gewonnen heeft. Ja, de eerste... dat is deze persoon. Er staat geen naam, maar dat nummer dat hebben we wel. Kun je het nummer even? Ik maak... Nee. Het eindigt op 865. En dan weet de persoon voldoende. Ja. En ik maak altijd een foto van de nummers. Nummer 4 kunnen we even dat lezen. Dat wel, want dat was een hele mooie. En dan komt die... die beschreef het op een bepaalde manier. Wie me ontdekt dat akatan. Nee, akatan mag zijn. Maar kies de leren die stappen toch? Kies de leren die is. Het vervelende is dat bij WhatsApp wel die plekken verwisselen. Dus ik denk niet dat akatanen zijn. Het zijn mensen die goed hebben nagedacht. Maar apisran sansam dat je hebt dem, denk ik. Ja. In alles wat men doet in het leven moet er tijd gemaakt worden. Ja. Om het verleden te kennen, moet je tijd maken. Dat geldt ook voor de toekomst. Leren uit het verleden om de toekomst goed tegemoet te gaan. En die persoon voegt er ook aan toe dat een vrouwelijke wijsgeer een filosofische vrouw is. Oké. Daardoor gaat de nummer 4 ook een prijs krijgen. Kan je zijn nummer opnemen? Jawel. Is het een Surinamer? Ik denk altijd dat het slimme antwoorden van vrouwen komen. Al ben je Nederlandje, krijg je prijs hoor. Of dingen, want we hebben onze mensen daar. Dit is een Surinaams nummer. Al ben je Nederland, je mag meedoen, want je krijgt je prijs gewoon daar. We hebben onze mensen daar, onze tak daar. En ik vind kiezen agrondaan tena osso. Als je kiezen in prijs sta osso dat toe. We hebben onze mensen. En wat de mensen hebben gewonnen zal nog steeds een verrassing blijven. De andere mensen, omdat als mijn stak zo mooi en een filosofische. Dus ik ben vanaf vandaag als. Maar je ziet dat ze een wijze vrouw is. Jawel. En we gaan het niet zeggen, maar ze is niet. Ze is geestelijk op verschillende manieren gevormd. Laat me dat zeggen. Die voelt dat niveau ook. En daarom joint ze Akata ook. Ze is Akataanse geworden, maar daarvoor is Adwampo Abena Magre. Ako Magre konton doafe, maar na bifo Adwampo Ben Magre. Tijd? Ja. Het is al 2:30? Ja, de tijd vliegt. De tijd, we hebben het over de tijd. Wij groeten de directeur, de andere hele SRS directie en andere werk. Armen van SRS. Ja. En wensen hen een heel fijne weekend ook toe. Zeker. En hopelijk zien we het nieuwsdienst daar ook verschijnen. Yes, en tot volgende week. En voor alle luisteraars die gaan kijken. Ik wil in bijzonder Olu een aparte groet geven. Mooi. En de directeur heb ik al gegroet. Ja. Met als thema de kracht van het groene kruid presenteert Tabbasi Ramon Matnak Winti Instituut Kunje Akata op zondag 13 december in de ballroom van Lalaroek gebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54 een indrukwekkende lezing. Tabbasi Ramon Matnak zal het geheim van de Agroonkang uiteenzetten onder toezicht oog van de deelnemende experts uit verschillende disciplines. De lezing vangt aan om 2:30 middags en de inloop al vanaf 2 uur middags. Natuurlijk worden de COVID-19 maatregelen in acht genomen. Mond- en neusbedekking verplicht. Slechts een vrijwillige bijdrage en u volgt de lezing. Met als thema de kracht van het groene kruid. Zondag 13 december, ballroom Lalaroek gebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54.
Tabbasi Ramon Magnak, Winti Instituut Kunie Akata, verwacht u allen. Met als thema de kracht.